We zijn bezig met het ontwikkelen van souvenirs. Souvenirs van Ljouwert en Friesland. Ljouwert is in 2018 culturele haardstad van Europa. En dat willen we eigenlijk vieren met alle mensen, met herinneringen aan Friesland. We would like to show them here. And even if you're really handy with it and you think, yeah, this is really great, we will ask you to make a small series out of it. Eigenlijk kan iedereen met dit project meedoen. Het is echt belangrijk dat het juist van iedereen is. Het is een herinnering aan Friesland. En ja, normaal willen souvenirs maken ergens in China en dan bestellen we dat in grote getalen en dan komt het hier. En wij dachten, nee, we willen het oors. We willen juist souvenirs van Frieske bodem, met Frieske mensen, ambachtslieden, kunstenaars, designers. En ja, dat uiteindelijk in 2018 dan verkeer je. En de rest van de meeste zenlitten wat we hier al in meidje kennen. Je gewoon heel dun ertussen gaan maken, maar dit gaat helemaal glanzen. Wij komen uit de Vrijheidswijk en in kader van 2018 zijn we hier voor ideeën om gewoon met onze bewoners, zeg maar, wat gingen we maken, Thea? Souvenirtjes te maken, zeg maar. Dus jullie willen met de bewoners van de Vrijheidswijk hier aan meedoen? Ja, heel graag. En wat denk je, zullen ze hierheen komen? Nee, dat is het leukste ervan. Want het wordt, zeg maar, in onze wijk zelf, zeg maar, georganiseerd. Dat de bewoners gewoon in onze multifunctioneel centrum gewoon daar naartoe gaan en aan de slag kunnen gaan. Nou, je kunt het als klei gebruiken. Ik ben er vanuit het begin bij geweest en het spreekt me direct heel erg aan. Dat is juist vanuit dat het idee van culturele haardstad. Dat is juist mijn meest creatief best. Ik steen vaak op kunstmerken, maar mijn papier en vilt en poëzie. Dat mensen zeggen van ja, ik ben net creatief. Ik denk van ja, amahula, iedereen is creatief.